Snitswiet Zwart promoveerde vrienden seizoen naar de topklasse. Harkemassa Boys degradeerde. Maar hij ging net naar de haatklasse. Hij kies voor Linden, Romano Denneboom. De eerste helft die gaat liek op. De Snitsers haast zelfs wat kansjes. En dit is na 34 minuten. King, hier maar de kopbal. En dan dit. Is dit geen hands? Dit is toch hands, liek het mij, van Nick Ripson. De kopbal van King. En dan de onvierder van Linden. Duidelijk, de hand gaat naar de bal. En dus hier deze bal op stipmaten. Maar scheidsrechter blank jouwt geen penalty. 44ste minuut. Van Loenhout naar Amersgiel. Goede combinatie. Dit is een mooie 1-2. Keert maar Romano Denneboom. Dan in één keer de uithaal. Het schitterende doelpunt van Salim Amersgiel van Linden. En die komt op een 1-0 vastsprong. Dit is de eerste 1-2. Amersgiel gaat terug. Dit is de tweede 1-2. En in één keer op de pantoffel. Richting de kruising. Een schitterend doelpunt. En hij, de keeper Kevin van der Meulen, is mooi leuk. De tweede helft dan. Batalla naar de Jong. Maar dan komt van der Veen. Slingert hem met 16 meter gebied in. Goeie kopbal. Dit is een hele gutte kans. Ja, dit is de kans op de liekmaker. Maar de nije spits van Snits faalt King. Hij hier wel niet mochten. Dat maar duidelijk wijzen. 1-0 nog heel te staan. Slordig balverlies hier. Van Mark van der Veen. En dan de omschakeling. Amersgiel. Een heel soort romte voor hem. Ja, rim maar terug. En Utelli. Ja, Varsels. Een heel eenvoudig doelpunt van Linden. En die, ja, Sassoon je toch steeds beslissen hier deze wedstrijd. Hier gaat het eigenlijk al mis. Het balverlies van Mark van der Veen. En Amersgiel scoorde in de eerste helft al vrij. Krijgt een soort romte. En mooi dan inzitten. En dit keer is hij wat rustiger van de Meulen. Snitswiet Zwart tot de vol alles om weer om te komen. En komt dat ik. Prima doelpuntje van een van de twee spitsen van Snits. Kees Smaal. Komt op een 11e minuut. De vastzet. Vrije traap van Mark van der Veen. Ja. Een echte spitse goal. Prima doelpunt van Kees Smaal. En dus weer waarom in de wedstrijd 2-1. Dan kiezen dan misschien nog zwaarder voor een stuntje. Want Linden toch wel een van de titelkandidaten dit seizoen. Balverlies van Daniel Bennik. Speelziek, wordt Jip Stewart. Zit het 16 meter gebied in. Oh, dat is de overtreding. En dan is de vraag, is die in het 16 meter gebied? De overtreding van Daniel Bennik. En ja, en die is in het 16 meter gebied. Gele kaart. En dus een penalty. De overtreding wordt inzetten boven het 16 meter gebied. Maar de overtreding is toch echt in het 16 meter gebied. De oud-prof John van Loenhout. Maar dan die werkmaatje. En dat dotter. Hij brengt de score op 3-1. En dus is daar de nederlaag van de Snitsers. Ze kwamen lang goed mooi. Maar uiteindelijk wint Linden met 3-1.